een lekker plekje. Dat vind ik ook. Alleen mijn vrouw is er niet aan mee uitgegaan, maar een grote rommel. Ja, maar hoe eens, in een mancave, ook al is het boete, heerst de orde van de man, de georganiseerde chaos. Oh, dat zou ik er nog niet bekeken. Zo zoet zie je dat, hè? Nee, ik ben bang van niet. Hey, maar wie komt je hier aan? Dit is, ik woon vooraan in de straat, het eerste huis. En dit is eigenlijk dat is eigenlijk sinds mijn grootvader en misschien daarvoor ook al, hebben we steeds een stukje grond. Vroeger hadden die mensen allemaal zo'n stukje grond voor groenten en alles. Nou, heb je nog? Ja, ik zie toevallig daar de boerenmoes nog en ik zie daar net een stukje gebouwd, want ik wil eigenlijk de vroege erpel al. Oh, die kunnen nou de grond in? Nou, we gaan op vakantie volgende week, denk ik. Je kunt er maar in zetten en dan doe ik er wat plastic over. Oh ja. Hier staat een boerenmoes en spruiten en een beetje prei. Hey, en die hecht heb je ook gedaan? Ja, die doe ik eens in de 10 jaar. Oh, dus ons timing is perfect. Ja, kijk, die is volgend jaar en ja, die heb ik vorig jaar gedaan. Ja, anders moet er iedere keer weer zitten knippen en hier haal ik er nog wat brandhout uit voor de kachel. En door de kachel binnen of de kachel thuis? Thuis. Nee, hier heb ik geen kachel. En is dat ook een beetje een man cave? Nou, dat was eigenlijk een beetje opslag voor gereedschap. En ik had er een stel kippen zitten, maar die zien helaas allemaal... Gehemeld? Ja. Hoe een keer een vast gekomen of zo? Nou, het begon met een buizerd. Aha. Die had er toen een paar gehad en toen had ik het van bovenaf er nog wat dichtgemaakt. Maar toen was er een vos. Die was onder de draaideur. Toen had ik dat dichtgemaakt en de binnenkui dicht en toen weer ze in de binnenkui gepakt. En ik denk dat dat een steenmarter is. Want hier een aantal huis verder gaan ze een steenmarter in de mollenklem zitten. Ja, toen had ik nog 1 kip over tussen de bloed en de veren van de anderen. En ja, die heb ik maar aan een buurman gegeven. Scherm. Hey, en dat vogelhok wat door... Wat daar hing? Ja, dat groene. Wat is dat voor? Ja, voor vogels. Ja, maar dat is... Ja, het was... Dat weet ik niet, ja, heb ik stel een domme vraag, Chris, een domme antwoord. Nee, maar... dat is een behoorlijk vogelhuisje. Ja, dat is een dubbel. Ik heb dat een keer op zo'n... Ik heb hier die oude tractors en dan ga ik ook wel eens naar die ruilbeurzen. En daar ligt allemaal zo'n rommel. En daar stond dat vogelhuis. Ik denk, dan kan ik daar eens neerhangen. En... Maar tot nu toe zien er nog maar alleen mussen ingekomen. Oh. Nou, ik huurde een tijdje geleden dat de mussen het moeilijk hebben. Oh, hier niet. De mussen hebben we genoeg. Ja? Maar de rest van de vogels wel. Ja, eigenlijk al het wild hier. En door dat veld, dat is een paar jaar terug vol lelies. Nou zien ze erachter lelies. In dat hele veld, daar kun je geen vogelken of geen dierken of iets vinden. En daarachter ook niet. En hier stikt het dan wat meer van. Die kunnen heel lekker hun gang gaan, hè? Ja. Dus wat kom je hier allemaal tegen? Wat ik hier allemaal tegen? Behalve steenmartertjes en vossen en vliegerkiepen. Allerlei vogels. Die terug ook heel veel kneemt, maar er is sinds een paar jaar terug denk ik ook de ziekte ingekomen. Af en toe een wezel. Wat zit er nog meer? Een das, die is regelmatig hier geweest. Daar heb ik op zich nog niet zo moeite met. Oh, en ik zie dat door een drukke route voor de hondenbezitters loopt, volgens mij. Aan die kant van het spoor, de weg is eigenlijk beter begaanbaar, ja. Oh. Want het is best dapper dat je er hierin rijdt eigenlijk. Ja, maar wij zien dapper. Oh. Wij zien klein maar dapper in ieder geval. Want de meesten die rijden zich erachter vast. Nou is het een paar dagen druk geweest. Nou. Ja, maar de stomste weggetjes komt ze vaak de leukste mensen tegen. Ja, misschien wel. Dan moet er nog iets gaan zoeken. Moet je nog werken voor de kost? Nee, ik hoef eigenlijk niks meer. Oké. Dat klinkt heel aangenaam. Ja, ik zie ook een hele tevreden mens eigenlijk. Even zonder bedrijfsnamen te noemen, wat heb je altijd gedaan? Ik heb eigenlijk lang op Van Gogh gewerkt en daarna op de Rooische Wissel. In de gezondheidszorg allebei? Ja, in de verpleging, psychiatrie vooral. Heftig?
Ja, vond het wel spannend uit. Spannend. Nee, maar het kan soms ook best wel pittig zien dat bijvoorbeeld bepaalde cliënten hoe het niets. Ja, maar dat vond ik eigenlijk altijd De charme, de charme de van spanning beroep. van het werk. Ja. Kijk, ik ben in de jaren 70 opgegroeid. Toen was het niet hip om bij de politie of in het leger gegaan, maar ik denk in deze tijd had ik misschien zo iets gedaan. Ja, denk je? Denk het wel, maar via Numweg zie ik een beetje in de gezondheidszorg terechtgekomen en ja, eigenlijk vooral op die gesloten afdelingen altijd. Oh, dat vond ik toch wel, dat kostte dat ook een beetje combineren, hè? Ja. Een beetje en het zorgen en het rechercheren en conflictbeheersing, Ja, hantering ja, en zoiets ja, allemaal. ja. Tenminste, dat vond ik wel, het was eigenlijk nooit saai. En wat bedoelt je met rechercheren? Nou, ik zat dan op het Ankerheklaan gewerkt. Dat was eigenlijk de opnameafdeling van alles. Ja, dan kwam de politie 's nachts iemand binnenbrengen. Een grote forse man, naakt. En dan niemand wist wie het was. En die hadden ze dan ergens in het bos gevonden. En achteraf bleek dat in een uitsmieter ergens van een vrij grote stad wat verder weg, die achterdochtig was geweest. Een soort achtervolgings... en zijn hele pad haai gedaan. Maar ja, op dat moment weet hij niet wie er binnenkomt en wat er aan de hand is. En dan hem dat uit te zoeken, sowieso hem daar met hem te gaan. Maar dat wordt dus een oetsmieter in een gelegenheid in een stad verderop. Maar wie wordt nou in zijn bloed en nictie in dat bos terechtgekomen dan? Hij dacht dat hij achtervolgd weer. En Ja. hij had steeds alle bewijzen, weet je wel. Eerst met een auto had hij ergens laten staan, toen zijn kleren dacht hij dat er zenders in zaten. Dus die dacht echt dat de maffia of iets achter een man zat. God, maar ja. En die durfde in het begin ook niks te zeggen, die durfde niet te praten, die zei niks. Die was wel een hele grote grove mens die Ja, daar ja, ja. in die isoleercel zat. En dan hem dat langzaam uit te vinden. Ja, Dat vond ik, ja. dat is een vond ik- uitdaging. Ja, dat vond Ja. ik wel altijd, ja. Ziet je nooit bang geweest? Nee, niet echt. Nee? Nee, ik heb eigenlijk ook zelden klappen gehad. Maar ja, ik was altijd, die anderen waren ook een stuk groter en ik was altijd tamelijk klein. Maar dus sloeg het toch af en toe. Ik ben volgens mij, want er is veel veranderd op het terrein van Van Gogh. Hè? Ja, ik zie er ook al heel lang niet meer geweest. Want ik zie al 10 jaar thuis. En ik zie toen eigenlijk bij de opening van de Roosje Wissel, zie ik toen daarin gegaan. Is dat terrein ook, want ik ben ooit eens op een terrein geweest waar ook dat theater was. Nee, dat is Sint-Anna. Dat was Ah, heel- dat is Sandama, ja. Dat was eigenlijk toen dat begin 1900 geopend weer, was dat voor de vrouwen. En dan Servaas was Ja. voor de mannen. Dat zat door de broeders en de zusters van Ja, liefde. Is ja, dat ja. toen, Ik kwam er een keer binnen en ja, er wordt toen al lang niks meer georganiseerd. Maar dat was gewoon in die gesloten omgeving, hè, wat zo'n instelling is, liet dan gewoon een schouwburg met een balkon. En ik dacht van, ja, die hadden ze op Van Gogh, of op Servaas hadden ze die ook aan. Die hadden alles dubbel. ja, mannen en vrouwen dan. Nee, maar ook door de Schouwburg op Servaas was er ook, was de Kerkdijk toen. En dan op Sint-Anna, ja, dat weet ik niet precies hoe dat ding Ja. heet. En ze hadden, meen ik, ook een museumpje, geloof ik, met Ja, ja. allemaal Dat is, rariteiten uit de gezondheidszorg en de psychiatrie. Dat is er nog. Maar ik denk dat dat op Servaas zit, rondom de kerk. Oké. Tenminste, maar ja, ik zie er ook al een tijd niet meer geweest. Ja. Ja. Mis je Ja. het wel eens? Het observeren, het rechercheren, het zorgen. Ja, miste dat. Een stuk de collegialiteit wel, maar we hebben nog regelmatig bijeenkomsten van oud-collega's. Toevallig eind maart weer. Dus dat wordt Dat, wel... ja, dat halen we een beetje in de heren. En op zich, het werk op zich, dat mis ik wel eens, maar van de andere kant, de organisatie, daar ga ik nog wel de problemen met. Ja? Ja, ik denk dat ik een beetje recalcitrantie en moeilijkheid, vooral beslissingen die genomen en bezuinigingen die niet redelijk waren. Dus Had je ook bijvoorbeeld de onderzoeksjournalistiek ingekend? had ik wel eens gedacht, Recalcitrant, hè? Ik Geen zie- rechercheren. ja, maar dat zou je ook kunnen, ja. Ik zie wel lang in de laatste jaren lang in de OR gezeten. Dus ik was daar een beetje in kwijt. Ja. Alleen zie ik nooit geen voorzitter geworden omdat ik niet tactisch genoeg was. Ah. Ja, ja.
Schipperen wordt niets maar nog besteed. Nou, dit toch aan als het redelijk is wel. Ja, ja. In belang van de werknemers. Dat was het ook niet. Je ziet dat je type van what you see is what you get. Ja. Rechtlijnig. Ja, meestal wel, ja. Ja. En duidelijk. En ik merk dat, ja, vooral bij die crisispatiënten, die vonden dat ook, ze wisten gewoon wat ze aan me aan. En dat zijn ze natuurlijk ook later. Ja, we geven jou hoe je het met de mensen. En als je iets belooft, ja, dan komt dat nou. Ja. Al moesten er ruzie met maken met de leidinggevende. Dus. Ergens speed van? Ergens spiet van? Eigenlijk niet. Kijk, Nee, wat koester die gedachte? dat doe ik. En nou ja. En nou, dit is dan eigenlijk mijn tweede hobby, hè.